een schaaltje. Al jaren voorheen, je bij ons op een streek. Daar werden een vriend wakker meer en bleek. Je avond van Jetske krijgt voor zijn oor. Tabak, drank en vooral je, daar leven ervoor. Hij zoekte. En nooit eruit dan, hè? Lekker slow lezen, maar stel hier normaal. Veer hier lang. Ja, hier lang. Er gebeurt hier een uitmissie die weer net in een bootje die we er zo in koud hebben. Rookt die man een sigaret? Middelbaar! Maar in de keten! Dat is geen slimbloei, hè? Ja. Traas in een groep. Domme pijl. Kom op! Wat? Voor betaling weer of Nee, maar van net vorige keer konden we. Oh nee, dat is weer een festival. Dat kon je bestellen. Een stijgende explosieve verkoop van de rimspray. Van de rimspray? Ja, maar ik van de Eagle Eye. Eagle Eye Skraal zonnebril. Oké, Eagle Eye Skraal zonnebril. Eagle Eye Vision. Voor sport en ik zakelijke broek. Ja, maar we hebben lauwer dan Erik had hem ik lijkt. Met dit en zo. Maar die is leuk. Die profielfoto, die is nog wel een knappe baas. Ja, dat vind ik ook beter, als ik heel eerlijk Die is een ben. beetje te koud. Die hamster die is nog een flikker huis. Die is al plat. Het is speciaal voor het bed. Nee. Oh, Ja, zo wel op. Toppie! We geven het voort. Zo! Maar nu! Nu pak maar wat. Nou, als je niet Een bakje mosterd. Zijn vader doet cowboy daar in het Far West. Het werk lijkt goed en het voldeed hem zijn best. Hoe hij op een hinder de kei efternaai. Die ons in de salon, vermakker hem mooi. Hier is jij, geweest wie en wiel en wiel. Het weer wat er woe, dat viel er hem goed. Hier is jij, geweest wie en wiel en wiel. Het net helpen, het ziet in zijn bloed. Dan had er de libben een voegwiftje hier. Zo whisky en zwetter en zacht vertier. Maar doe op een dag, dat weer maar een rij. En die had dus aan de deur door zo'n. Hier wie kan letten, hier zijn we vriend. Alle jetske die goede, hij kan nooit weer thuis. Hier of vier van in Texas, daar stiert op het cruise. Wist het? Hier is jij, en whisky en wiel en wiel. Dat viel wat er goed, dat viel er heel goed. Hier is jij, en whisky en wiel en wiel. Hij kon het net helpen, het zie je zijn bloed. Wie op het vlakje, zie je onder de linkerflank.
hier langs getraind, dus mij En dan op deze manier kom je zelf misschien ook werk hebben op de kraan. In plaats van altijd achter de kerk. maar je moet wel heel leuk voor de tijd van. Het ziet is in bloed. Dat is ook wel een kraat serena was. Dit was een woeste zee hier. En dan ben ik helemaal om. Morgen met gebroeders koning. Al doet zichzelf daarmee te kort. Dan met Engeland optreden bij Willem de Vries. Die noorden weer live. En onder de Friesland en Club van Clubkaart op tv hebben echt wel wat gepresteerd. Misschien kent u er wel van een zomerrit Zinnenbril. Eén volledig album hebben ze inmiddels op een naam staan welke helft van de tweede helft is. Nummers dat Watergos niet weer de zorgen gedragen van een weer en allemaal de kutcafés en een van pakken de titels van dit album. Tevens komt dit jaar wel live album van de heren in huis. Eén dus. Moest amen! Hoi! Ja joh, je hebt niet ingelogd en degene die het schreeuwde, dat is familie. Ja? Ja. Wie dan?